Wat moet je gebeuren? Hut bouwen. En waar is in hut? Nou, daar. Oké, en waar zie je nou naar? Nou, een plank en balken die we boven nodig hebben. Oh, want je bent met de boppenverdieping wanden? 12 verdieping, ja. Hoe gaat het hier? Goed. Ja? Ja, heel goed. Wat wordt dit? Een balkon. Een hut met een balkon? Ja, klopt. Nou, we willen een stevige hut, een veilige hut, maar ook wel een koele hut. Nou, ik zei dus van, dan pakken we op een grote pallets en die zoeken als onderkant en als zijkant. Dan heb je gelijk al een goede constructie. We hebben daar al een sliep kunnen maken. Oh, dat is een sliepkamer? Ja. Oh, let eens zien. Kerst van deze al, ze zijn bezig met al een matras en alles. I love hut 20. Ja, je bent hebben we dan deze zitzak. Oh, dit is de chillhoek? Hier zit de gordijn. Hier is de vlag. Dit is onze chillplek. Dit is de chillplek. Oh, en dat is het een beetje. Jullie moeten altijd onthouden, nummer 1 is de beste. Heb de band dat allemaal zelf verzonnen? Ja. En wat heeft Sto verzonnen? En juist heb ik verzonnen de gliedbaan en dat de hut zagong en ik heb dit tafeltje verfd. En die haast klaar? Ja, bijna. Ja? Ja. Wat moet er nou gebeuren? Nou, daar moet nog een dak op. En ja, we moeten wat verstevigen en dan moet er nog wat beklaaid worden. Dan ben we bijna klaar. En timmers dat wel vaker? Ja, dus ik wel. Ik weet niet op een boerderij, dan ben je dat wel bijna gewend. En al je hutten bouwen en zo. Oh, dat heeft wel ondervinding. Klopt. Ik ben niet echt op een boerderij. Ik timmer heel vaak. Waar is het waar? Oh, echt? Ja. En ga je hem hier nou weer koersen? Nee, we gingen gewoon tussenkoersen. Hey, en wat gebeurt er met de hutten? En nou, ze bouwen nog wat en ze pimpen nog wat op, ja dat. En van de middag, blozen hier nou het hele jaar staan? Nee, ik vind het best wel jammer, ze worden weer sloopt. Nou, echt weer? Echt weer. Mijn ooit die sloopt alles maar de trekker. Alle hutten hier. Dus dan gaat alles fut. Wij helpen mooi.